Heeft zich dat al gehoord? Er is alweer een overval gepleegd. Dit keer bij de Zonnebloem. Alweer gaat tent en kervensleger af. De Zonnebloem? De Zonnebloem? Oh, maar dat wordt niet gekker weer. Want dat is die flauwbie. Oh, mijn lieve god, ik werd er helemaal akelig van, hè. Ja, en die stuit, kijk, de politie, die heeft geen idee waar ze het zoeken moeten. Ze weten niet eens of het een dief is of een onze bende. Nee. Het wordt met de dag gekker. Nee, maar de mensen zeker niet dat ze ons gaan beruiven. Oh. Ja, dat willen ze natuurlijk nooit. Vandaag de dagen zullen zich al voor een paar cent moeten westen. Drink die gouden tasje militair in Berken. Dat kan meer zich tenminste gaat vallen. Oh, die lief van Veenstra van die neven, die zijn juist op partiet vertrokken. Ja, maar natuurlijk weg zijn, hè. We hebben er toch wat 10, 15 jaar neven gewoond en er zijn nooit in onze togen wordt gevallen. Het waren ze chatte van u en net wie ons enorm gesteld op rust en privacy. Ja, echt jammer dat ze weg zijn. Ja, de buurman daar zei weer ook dat het eigenlijk allemaal niet meer zo goed ging. Het wordt toch een jurke ooier en die zitten door Ming op een leuk appartementje. Je bent toch goed deur. En het zijn nog van harte gegund. Zeker weten. Ik hoop alleen dat we met die buren dat we er net zoveel geluk mee kregen. We moeten nog even van het negatief voet gaan, dan kunnen we ook alleen maar positief voet pakken, hè? Ik moest niet altijd zo negatief zijn in werken. Maar één ding, hè. Één ding weet ik wel zeker. Wie ons hier in onze camper hebt, er gaat geen dief of bende gaat er terechtkomen. Dan gewoon ik persoonlijk, Gees van Zanten, gaan daarvoor zorgen. Maak dit maar niet druk. Nou, liep het dan niet beter dat we de boel inpakken en naar huis gaan? Dan zijn we tenminste veilig. Niets ervan. Veel blijven hier. En maak die val niet dik. Ik ga dich wel beschermen. Maar even eens gedangers, hè. Zullen we voor z'n eens even op het morgen liggen. Zo, middagdutje aan. Dat we hem steeds beschermen? Ja, die dieven die komen natuurlijk niet overdag, hè. Kijk, het is belangrijk dat we nu even kunnen rusten. Dat kunnen we ook vanavond beter opletten, hè. Nou, als ze het zo stelt, vooruit dan maar. En het is nog vroeg, ach, het zal ook wel geen kwaad kennen. Neem zich dan zo even het servies met naar binnen alsjeblieft. Maar we werden toch niet beruifd? Nee, dat is vanwege die kinderen die daar zijn aan het voetballen. First met wet zitten die met de bal tegen ons goed servies aan. Oh, maar dat die mensen van Veenstra weg zijn. Zulke geweldige buren. Wat mis ik ze nu op? Maar wil je ons rust niet bederven niet? Daar heb ik niets van in. Gerda, Ja, Janne. zit eens een beetje op. Ja, het wordt lekker in kannen, zeg. Ja, Allah, ga er loskomen, joh. Ja, wacht even. Ik kom er toch gaaf niet door? Allah, de toch. Oh, Jannes. Ja, dan shit eens op, zeg. Ja, Jannes. Mijn god, ze sleep me kapot. Hier moeten we zien, nummer 137, ja, kijk. Is een lekker rustig plekje, niet? Hier hebben we het echt wel onze zin. Kijk, 137 jaar. Dat is het. Ik ga me gangers wel ganz anders voorgesteld, Jannes. Nu we 25 jaar getrouwd zijn, volgens mij hij doet wel. Gaat over een reis met een boot of een vliegtuig. Klagen. Du ligt precies al op die moeder van dich. Laat dat vliegen maar aan de vleugel over, die kent dat veel beter. En die bootreis. Daarachter kent ze kano sturen. Ja, maar Jannes, als let op die biljartclub, hè? Dan kon je ze wel behoorlijk opschuppen over die dikke vette reis wat we gingen maken omdat we 25 jaar getrouwd waren. Nou ja, moet ze dit nou hier zien? Gerda, doe aan die moeder, hè. Je kijkt te veel naar dat vierkantje kerstje. Naar die programma's waar ze gaat zitten te jakkeren door die jungles en gaat springkanen zitten te eten en met krokodillen zitten te worstelen. Is dat dan een vakantie wat ze wil hebben, Gerda? Is dat wat ze wil? Nou ja, de verdreven kent ze ook altijd goed, hè? Nou ja. Maar 24 jaar zijn we naar hetzelfde pension gegaan in Valkenburg. En nu mensen dat ik in een tent moet gaan slapen. Als je geweten dat die vermoeden van die met moet gaan, dan moet je helemaal niet meer naar gaan begonnen. Nou, ik hoop maar niet dat ze de ganse vakantie ruzie met haar gaat maken.
Ik kreeg nooit zo'n genoeg van, hè. Luister, die moeder van dich, hè? Die heeft die best wel zin echt geworden. Het is toch een lekker rustig plekje niet, hè? Tja. En, is het niet lekker romantisch dan, hè? Nou ja, romantisch boertje zal ik dan maar zeggen. Ik schaam ze dich niet. Meen, maar waarom sleep ik eigenlijk in godsnaam hier dat eenpersoonsstandje met? De mensen geven werkelijk dat ik met die moeder deze vakantie in één tent kan slopen. Ja, natuurlijk sleept man bij ons in de tent. Wat dacht je dan? En als het zo begint. Kom, ik lever nog lied nog even. Ja, we zien het pas net. Maar weet je wat ze thuis? Hoe doen nou die schoonmoeder of die moeder, mijn schoonmoeder even uit de wagen en dan, want deze vakantie rieg je een meter meer. Je kunt toch niet met de benzineprijzen van tegenwoordig. Och Jannes, mensen, nu werken ze de auto door laat staan. Oh, ik ben waarom naar niet? Boekel al gelopen. Luister, nu hol die moeder uit de wagen en die bagage. Ik begin met die tent, want dat doe ik liever alleen, dat is echt mannenwerk, ja? Dan ken ik geen vrouwen die gebroken. Zal me benieuwen. Eens kijken. Ik denk dat het zelf ook een keer niks voor 100, hè. Jannes, dat die vrouw zit op een kindje, zeg. Zeg meneer, welkom. Ik wil u 2 dingen vragen. 1, zou je er ietsjes minder willen doen? Mijn vrouw en ik verdoen even een schoonheidsslaapje. En 2, wilt je uw derrière alsjeblieft uit deze stoel verwijderen? Bedankt. Middag dutje op de t-shirt van de dag. Dat is volk voor niks. Nee, god, gewoon dat is mooie luid naar de kloot en de geet. Oh, dat is een volkje set. Even kijken. Aan de aankleding. Made in China. Gewoon, dat kunnen we niet goed. Die vrouw, je kent er veel beter als mij, grote maar. Goeiedag. Ja. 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 Oh, goeiedag. Zit je hier nu hier? En je ligt hier zomaar met beerblikjes te smeten. Wat denk je terug wel? Stel je nou eens voor dat een van mijn kinderen dat ding op zijn kop had gekregen. En wilt je alsjeblieft ook niet zo bezopen overdag? Dit is een familiecamping. En de kinderen moeten hier volop de ruimte krijgen om zich te kunnen ontwikkelen. Alsjeblieft. Dus we bussen eigenlijk. We bussen soms van de campingpolitie. Laat me nu met rust. Campingpolitie. Mijn naam is Maaike Slachter. En ik ben adviseur op het gebied van opvoeding. Dus ik weet echt wel waar je ervoor hebt. Weet je wat ze doet thuis? Dan voedt ze die bende van dich maar lekker zelf op, maar laat mij met rust. Onverbeterlijke mensen zo wie het geer, die hebben wel dukker geholpen. En trouwens, als je op dit moment van de dag al aan de drank zit, dan zit je waarschijnlijk verslaafd. En van alcoholverslaving, daar heb ik alle verstand van. Als je dat maar weet. Alsjeblieft. Wat is dat dan toch, zeg hé? Oh, oh. Oh, ik heb last van mijn ingegroeide teennagel. Oh. Oh. Oh, maar dat ligt wel op, zeg. Oh. Oh. Je rust elke dag tussen 1 en 2, hè? Zult je dan misschien een beetje rekening mee kunnen houden? En ik zou toch wel erg een prijs stellen als je daarvoor doet het badje van ons Daisy hoort. Oh, sorry. Ik kan natuurlijk niet weten dat je
op de lijf die kinderkind krijgen nog. Deze is geen baby. Deze is een hond. Een badje voor zo'n charminkelijn. Charminkel. Deze is toevallig wel een chihuahua. Aan het einde van het allerzuiverste ras. En daar doet je me ook geen plezier met. Oh. Ik wens je nog een prettige middag. Ongelooflijk zeg. Eerst het maffe mensen met de opvoeding van die pannenkeuk. En nu een badje van zo'n charminkelijn. Dat moet niet gekker werden niet, hè. Dat is de enige normale. Kom maar, man. Kijk eens. Oh, je hebt het daar nog wel op staan. Dan te weten dat er gewoon een Nederlandse beschrijving bij zit, man. Wat hou ik dich verspaald? Ook dat kan er niet. Hé, Jannes, moeten we dich komen helpen? Loeser, help, ik heb die hulp niet nodig. En door van SpongeBob al helemaal niet. Laat hem toch, Gerda. Dat is een typisch geval. Dat die tante die zou wel rechtop staan tegen de tijd dat we weer even moeten gaan. Loeser, zo moeder, die praatjes van dich, hè, daar heb ik wel totaal geen belang bij. En dan zeker niet in mijn vakantie. Dus hij die snapt me gewoon dicht. Laat mijn man de boete. Die heeft toch gewoon gelijk? De bus er nog aan niet gekluns. Nou, Loeser, dan is het net wat je doet. Dan zet je die tent maar op. En hier heb ze die stangen, hè. Dan geef ik die aan Square Fans, hè. Tuur ze zich alsjeblieft in dat gehemelte. Dan hopen we gewoon niet dat ik gezeur van dich te loesteren. Hups, doe dich toch voor een kerel aangeschaft. Wat ben ik toch blij dat opa. God geef hem de hemel. Dit allemaal niet meer met hoeft te maken. Och, mam, maar hij is niet altijd zo erg. Ja, dat zal dan wel zo zijn. Maar kind, dan hoop ik voor dich dat er s'nachts niet slapen. Dan zal het wel net vallen. Ja, dan hij zich toes moeten laten. Hij is met zijn ruzie kunnen maken met de papegaai. Nu zit er eens uit met dat je bekvecht van het zwier, hè? Moet het nou zo aan de gang blijven? Ja, goed. Loeser, zo moeder. Als ze nu eens even die spullen uit de wagen is halen, hè, dan gaat Gerda en ik die tent op zitten. Dan duist ze tenminste ook een keer gaat, van dat ze met op vakantiebus. Wat? Er wel gaat voldoen? Jonke, volgens mij hou ik deze vakantie betaald, dus het vergeten. Anders houden we van nu heen achter de geraniums gezeten. Mijn lief Gerda toch. Ja, mam. Had ze niet toch dat andere jongen aangaaien? Wat ze voor deze Neandertaler had. Daar is wel het van terechtgekomen. Die wordt knap, goed geleerd. En die moet een geweldige baan hebben gekregen. Ja, waarom moeten we die roddeltante ieder jaar weer met op sleeptouw nemen? Echt hoor, ik ben er niet te gooien van, hè. Ja, Jannes, omdat het mijn mam is. En we doen ze eerder ook altijd in pap met, dus... Ja, maar dat wordt tenminste wel een fatsoenlijk mens. Jannes, alleen hoor. Toch, dat is weer zo'n typisch geval van dom geboren, niks geworden. Jongens, en nu ben ik het zat. Als we hier dan toch nu op deze camping van onze rust moeten gaan genieten, dan wil ik niet dat jij mijn groot humeur gaat verpesten. Heb je dat begrepen? Dan wil ik aan toevoegen dat Theodor precies hetzelfde wil denken. Uw voorgangers, dit worden bijzonder nette en rustige mensen. Hier gedaan ze zich. Ik hoop dat het beter wordt. En wil ik nogmaals uw derrière uit onze stoelholen bedankt. Derrière? Geen gemekker, doorgemekker. Ik weet er werkelijk niet te gooien van. We hebben een poppenkast allemaal die op de vakantie zeg. Welke idioot heeft een auto hier op de zeeweg geparkeerd? Zie weg. Ik zie nog een weg. Ja, maar Jannes, ik heb dich toch gezegd? De auto mag niet op dat paard staan. Dat heb ik dich toch al gezegd? Oh ja, Geer weer natuurlijk, dat hij ik toch kunnen weten. In de eerste plaats denk je niet in de zeewegjes te parkeren, maar moet je op de hoofdweg blijven. In de tweede plaats
Je verspert de doorgang van de kinderen naar het speelveldje. En in de derde plaats, die kinderen kunnen zich wat pijn doen aan dat ooie roesbak van u. Zo. Op de eerste plaats moeten die pannenkoek van dich maar ergens anders gaan spelen. En op de tweede plaats, het is geen aaie roesbak. Dat is een hele mooie 8-cilinder van een paar jurken zaad. Die is van een stewardess geweest. Ja, en een stewardess die zit meer in het vliegtuig dan achter het stuur natuurlijk. Maar als die pannenkoek van dich zich niet beter gaan gedragen, hè, dan kunnen ze flink wat slecht krijgen. Ach, je zit ook nog gewelddadig. Oh, dat komt goed uit, daar kan ik je wel van helpen. Geer kreeg van mij helemaal voor niks een cursus die speciaal bedoeld is voor mensen zoals Geer in de zogenaamde midlife crisis. Want Geer werd er ook wel waar dat het niet goed met hem gaat, dat er hulp nodig heeft. Jo, met de tanden opzetten heeft er hulp nodig, ja. Oh, ja. Hulp? Nee, vergeet het maar. Dat is een hopeloos geval, hè. Oh. Dat is boter aan de galg smeren. Nee, ik denk dat dat nog wel goed komt. Maar dan moeten we wel vandaag nog met de therapie beginnen. Geer komt om 5 uur naar mijn caravan. En dan beginnen we gelijk met de therapie. Want ik heb nog zo'n man in behandeling hier in de camping. En dat loopt ook nog vrij rond. Dat is gewoon niet te geloven. Met zo'n stoel thuis. En je pakt dat vierkantje gebloggentherapie, maar op mij met rust. Het is toch wel een hopeloos geval, hè? Ik denk dat ik maar direct met die therapie begin. Kom eens op. Hier. Wat is er aan de hand, man, hè? Kom eens even hier staan. Ik heb hier een steen. En dan pak ze dat tussen twee heen. En de voelt de straling van dat steen. En dan zei ze... Nee, ik wil geen spelende kinder tot last zien. En ik zet mijn auto weg. Met z'n wat ze thuis met de steen? Die hoppakee, de buim gaat er mee in. Hoppakee, weg met de rommel. Ja, Jannes, dat klinkt alsof door de voorhoedendegelijkheid van die Sjoane Simka. Hè? Oh. Ik ga dit nog eens op een andere manier proberen. Ik ga dit echt niet opgeven. Kom nog eens naar me toe. Hé. Knip me naar. Op, op, Nou, op. maar toch eens met de rats, man, hè? Kijk me in de ogen. Was ze poepen? Kijk me in de ogen. Kijk me in de ogen. Weg met de auto. Weg met de auto. Weg met de auto. En als ze de auto niet weg Weg met dat malle mensen! Weg met dat mal opgezoden met dat was ik goed wees, man, hè? Oh, Vrouwtje, wat heb ik met u te doen met zo'n gewelddadige man? Geer moet hem helpen. Geer kent hem. Geer gaat net zo lang op hem inpraten, wie staat er dat zelf ook in zit. Je moet als het ware de baas over hem weren. En als het dan gaat beter gaat, dan mogen we hem ook af en toe belonen. Ja. Met een lolly of zo. Maar het moet wel een sukkelvrije lolly zijn. Want toevallig ben ik ook nog gewichtsconsulente. En als ik zo dat zie, denk ik... ja... Wat wil dat over het paard geputeld, liefje toch? Mijn god, dat hij je eigen banden in therapie en dan mij met rust luidt. Ja, maar Jannes, ik heb dit toch ook gezegd dat de auto daar niet mocht staan op dat paard? Alleen nu. Waarom niet, Gerda? Wat is er mis met de wagen? Zit er prima. Ja, Maar, dadelijk, heb je het gezien? wat? Dadelijk valt zich toch nog een bal op de auto, hè? Op die oranje Simka. En dan ga je ze helemaal over de rooien, hè? Maar even, zijn die blagen er nog aan het spelen? Oh, wat maar. Hier zal ik eens even leren, hè. Gerda, maar toch vind ik dat die vrouw gelijk heeft. Die moet behandeld worden. En het allerliefste hou ik nog, dat ze niet van hem liet scheien. Mijn lief man, begint ze nu ook alweer? Ja. Jeetje mina, weet je wat ze deed? Ja. Gaan ze in de auto de koelbox halen. Ik denk dat dat een beter idee is. En kijk, tenminste daar eens gaat de eten gaan maken. Ach, joh. We hebben zo'n lange reis achter de rug.
Ik ben hier op een camping verzeild geraakt. En ook nog met mijn schoonzoon. Wat ben ik toch blij dat opa. Wat geeft hem de leren. Dit allemaal niet meer met hoeft te maken. Ik hoop maar niet dat de godganse vakantie zo doorgaat. Ik ben hartstikke gekkie. Zo. Die blagen heb ik eens even gedaan gesteld. Dan leun je gewoon tegen mijn wagen aan, hè. En dan hebben ze een keer flink bij die oren gepakt. Dat doet hij de volgende keer niet meer. Ja, maar Jannes, alleen maar omdat tegen die een auto aan leun je. Oh, Gerda, luister. Blond, dom, naïef, maar het ziet er goed uit. Voor de rest zit er nog op. Die blagen, hè, dat begint de poppenkast met. Leunen tegen die wagen. Breken de tentje af, hè. Steken de autobandjes leeg. Klauwen de autoradio eruit. De volgende stap is dat ze eieren minstens gewoon vervallen op straat. En dan werden daar de grootste bangenvervallers. Gerda, dan moest het gelijk bij de bron aanpakken. Anders wordt het helemaal niks. Begrijp dat nu toch eens? Overdreven, dat kent u toch wel ontzettend goed. Echt waar, maar goed, weet je wat we ons beter kunnen gaan doen? Wat, hè? Als het gaat bemoeien niet met die tent, we zullen toch van huis moeten slopen, of niet? Ja, dus ja, dat heb ik al geprobeerd, die tent opzetten. Dat, Ja, mensen toen dat kent, zongen van tevoren die beschrijving te lezen. Ik dacht het niet, hè? Pak die beschrijving dan eens erbij, Gerda. Ja, hier, alstublieft. Moest je kijken waar het boek werkt. Voordat we dat door hebben gelezen, is het een heel vakantie voorbij hier, Gerda. Jannes, de hoort ook alleen maar de Nederlandse beschrijving te lezen, sukkel. Hoe zie je die dan? Die zitten erin, hè? Allee. Moet je toch alles voor doen? Turks, Altijd. Noors, Belgisch, Portugees, Oh. Frans, Marokkaans. Dit is de Nederlandse beschrijving. En hoe lezen tunkt mij? Heb je toch ook een verleden school geleerd, of niet? Nou, van harte gefeliciteerd met die nieuwe aankoop. Ah, dat is leuk. Dankjewel, zullen we zeggen, hè. U moet de tent inpakken. Kom eens aan de kant, Gerda. Wat mag ik dat nog maar eens regelen? Jannes, Gerda. wat is dit nu te betekenen? Gerda, Ja, u moet de tent inpakken. ja. Mijn leef, Jannes. Alsjeblieft, zeg. Nu lezen we hier. Nee, maar dat dat- vergeet het toch niet? Dat Dus zit je er moet ze niet toch eerst inpakken voordat ze het kunnen uitpakken, of niet? Snapt ze nou werkelijk echt helemaal niks? Posites. Ja, dus kom hier ben ik niet te gooien. Van lees eens verder, alsjeblieft. Doe ik het volgens het boekje is het weer niet goed, hè? Gebruik de first combination stick. Daar staat de first combination stick. Ja, weet ik veel wat dat is. Zullen we al die heringen zien, of niet? Dat zijn die. Waar zit die dan, hè? Ja, wij ook niet. Oh, Heb je er net bij de auto een kindje weggestuurd en bij de oren gepakt? jazeker, dat heb ik gedaan. Dat kan ze niet teruglezen in die boekjes van dich, hè? Zo moest ze die pannenkoek aanpakken, mevrouwtje de opvoedkundige, hè? Als Geer nog ene keer mijn zoontje Milan met zulke scheldwoorden beledigt en ook nog handtastelijk werd, dan gaat ik naar de politie. Dat kindje het kan wel een storing in zijn ontwikkeling oplopen. Moet misschien wel naar een psychiater. Is dat nu wat je wilt bereiken met dat lompige gedrag van u? Nou, zo'n steuring, hè? Dat is zelf een steuring boven in de boven. En dan is ze kleintje nog niet. Maar zal ik eens een keer vertellen wat dat belaag tegen mij zei? Dat ik een aaien berompeld word, hè? En als ik niet doe, kijk, dan ging ik er met de honkbalknuppel op los. Wat dacht ze dan van mevrouwtje de opvoedkundige, hè? Och, dat is zomaar de opmerking van een kind dat ze een weg naar de volwassenheid nog moet vinden. En daarbij mocht ze kinderen absoluut niet afremmen. Ze moeten volop de ruimte krijgen om zich te kunnen ontwikkelen. Ze mogen niks opkroppen, daar krijgen ze later last van. En ik ga ervan uit dat je een excuus gaat aanbieden. Excuus? Ik kan een draai om zijn oren krijgen de volgende keer als ik hem tegenkom. Oh, dit is
toch wel een hopeloos geval. Stuur hem in godsnaam om 5 uur in de caravan, dat ik hem kan helpen. En hooi hem tot zo lang uit de buurt van alle kinderen, want we weten wat er nog kan gebeuren. Oh, goed. Ja. Tot straks. Aangezien je ons kennelijk geen rust wilt gunnen, hebben we besloten om je te komen helpen met het opzetten van de tent. Ah, kijk eens, heb je eindelijk de sloophoed? Mogen we dan eindelijk eens een beetje lawaai maken? Goeiedag, weer zijn de heer en mevrouw Van Zanten. Veerzin Gerda en Jannes Haverkamp. En we hopen dat we goede buren werden. Ja, dat hopen we weer ook. En ons zal het in ieder geval niet lukken. Nou, dus, en ons in ieder geval ook niet. Dus we hebben er totaal geen problemen met dat je midden op de dag ligt te slapen. Maar wat zit niet nou? Is dat een shot al? Dan heb je vast en zeker ook wel op televisie. Kunnen we vanavond voetballen kijken van Bliksgebeerde bij, je hebt worst, een stukje kees. Pardon meneer, we kijken alleen culturele programma's, wie een opera of een mooi concert. Maar in elk geval, uw buren, dat worden bijzonder nette en rustige mensen. En we hebben in de loop der jaren een reglement met hen opgesteld. En beide partijen hebben zich daar uitmuntend aan kunnen houden. En ja, we willen natuurlijk op dezelfde wijze het contact met u voortzetten. Dus hier is uw kopie van het reglement. Nou, je moet natuurlijk wel even voor akkoord tekenen. En weer beide gewoon ervan uit dat als beide partijen zich eraan houden dat er geen problemen zijn te verwachten. Nou, dus dat reglement, dat kunnen we goed, dat bespreken we vanavond tijdens het voetballen kijken wel. En, maar het is wel durstig, hè, die teruglogje. Wacht even, ik zal het niet eens even vragen voor een paar weken beer. Beer? Ik prefereer teer. Oh, alleen maar ben ik gedacht. Miep, pak eens even 2 blikken beer, een rabbetje. Nou mevrouw, kan ik u dan wellicht uitnooien voor een kopje thee bij ons in de caravan? Nou, dat is een goed idee, want het zal nog wel even door eer ik die zelf in mijn tent kan opzetten, dat die, hè? Wilt je mij dan volgen? Jazeker. En wel even een feut vegen. Oh ja. Zeg, moet ik de erpel afschudden? Pardon? Ach, je bedoelt natuurlijk wat je een sanitaire voorziening kunt vinden. Ken ook wel, ja. Nou ja, normaal kun je dat recht doordoen. Maar dat is ze vandaag in het werken. Als je hier de gang inloopt, dan loop je 140 meter door en dan ga je rechtsaf. Over het brugje, om de rotonde her en dan ergens aan de rechterkant vind je uw sanitaire voorziening. Nou, Loes, voordat jij week hebt afgelachen, dan hoef je niet meer. Dan heb ik alles uitgezwet. Maar ik verzin wel gedachten. En mocht ze zich in de tussen niet vervelen, dan zit die tent maar alvast op. Nou, we hebben een geweldige buurman aan. Wat een portret. In de lieve god, wat heeft die Gerda wel niet allemaal ingepakt? Dat ding is bijna niet te dragen zo zwaar. Oh, goeiedag. Hier zijn zeker de nieuwe buurmannen. Ja, hallo. Aangenaam, Miep. Gijsbrecht van Zanten. U heeft Grobie. Ja, bedoelt Jannes. Ja. Ja, helaas wel. Maar het zit zo, hij is aangetrouwd, meer niet. Het is mijn schoonzoon. En ja, maar je ook zoekt ze zich die zelf niet doet. Ja, dankjewel voor de thee, hè. Wel erg lekker. Nou, mocht er nog goed nodig hebben, dat is gewoon vooral niet toen het is gevraagd. Nee, dat is goed. Ik denk dat ik Jannes maar eens kan helpen met de tent opzetten, want het wordt zo echt helemaal niks. Zo, dan hoef je niet de hele camping verleuren. Voor de airplaats dus die tent zit ook nog niet eens recht op. Ja, Jannes. Nou, wat dachten we van dat we eens even die tent gaan opzetten? Weer ook? Ja, je moet hopen dat je de sloop moet zoet hebt, niet? Als je er allemaal een beetje in de hoek gaat staan, dan geef ik aanwijzingen. Zeg, SpongeBob, ook in die tent, hè?
opa. God geef hem de hemel. Ze hebben allemaal niet meer met te maken. Allemaal in een hoek. Niet zo van de luien. Alsjeblieft, SpongeBob, in die tent. In de hoek. Alla, in die tent, SpongeBob. Gerda, alsjeblieft. Ja, Jannes. Oh, een beetje draaien, Gerda. Beetje, ja, een beetje buren. Een beetje onder elkaar. Beetje onder... Wat mankeert u eigenlijk? Je staat zo onder mijn ogen tegen mijn caravan aan te plassen. Schaam geer u niet. Als ze weer poepen. Op de eerste plaats, het woord niet tegen die caravan, maar achter die caravan. En op de tweede plaats, door ze niet te kijken. Geer? Geer zit werkelijk een gevaar voor de mensheid. Het is toch niet te geloven. Echt waar? En een ontzettende scheidsmachine. Jannes. Werkelijk. De kerel die is toch ook nergens voor te gebruiken. Jannes, het heeft toch zo geen zin? Dan lig ik dan met mijn grootste zoon. Zeg, begin ik beter alleen laten, hè? Veel succes met de tent. Zeg Berke, ik wilde er een hoedsmieter van maken. Wil ze de deur eerst hier of zal ik die eens lekker brakken? Lot de deur eens maar aanleggen en doe maar 3 eieren. Dat geeft er wel in. Hè. Ik ga het eigenlijk tegen mijn echtgenoot. Ga ze niet werken? Huske, 2 eieren is meer dan voldoende. En wilt je alsjeblieft door Greet goed bij de stoel houden? Ja? Niet meer aan? Mijn derke, mijn muske. Het glazuur kwam me werkelijk van de tanja. Wat, dat vond ik van niks hoor, echt. Met zwaard. Ik geloof dat ik ook maar eens ga te eten gaan maken. Is dat niet een goed idee? Dat ik mijn struppel Gerda, want op een lege maak kan ik echt geen tel op zetten. De maak van dit. Die functioneert nog beter als die napsenen. Maar dat is ook nooit anders geweest. Hé, loeser SpongeBob, als het tegen niet zint, hè, dan maak je toch dat ze weer naar hoe ze komt. En dan zal ik Gerda met Tiggy alleen achterlaten. Mooi niet. Jannes. Gerda. Wie lief Jannes. Ik heb hier eten ingedaan. En weet je wat er nu in zit? Alleen maar beer. Ja, Gerda, wie toen ze het beren in het pakken horen, toen heb ik de broodschap boven op de keukens gelachen. Je moet toch hopen dat ze met hebben genomen, niet? Nou, dat hebben ze dan weer geweldig gedaan. Dat lijkt dus over 3 weken er nog te stinken. Maar ik weet het goed gemaakt met dich. Kijk eens hier. Alsjeblieft. Smakelijk eten. Oh, schrikkelijk. 6 blikken beer. Nu heb ik ooit in het programma gehoord dat ieder blik 1 snimmig is. Dan heb ik 6 boterhammen. Dan heb ik wel nog niks te drinken. Ah, goeiedag, Stwerk. En ben je nu hier? Nu? Mijn kijk, die tent die zit niet in de inschrijven op het dak ze er zelf van. Ja, maar ken ik wel misschien een paar eieren van u leren? Je krijgt ze wel terug. Eier? Ja. Die heb ik niet, maar beer. Dat gaan ze hebben, zoveel als ze wil. Ja, doe ik hem niks aan in, hè. Daar. De vierkantje geblokt, dan mocht ze de ganse vakantie lenen. Maar dat beer blijft er vanaf. En dan kijk ik wel even weer, ja? Nou, Loeser, dus Gerda, dat hele tijd hebben we niks te eten gekregen. Nou, dat kunt wel goed doen, hè, want dan mogen we wel een paar kilo's vanaf, hè. Nou, zullen we dan maar verder met de tent opzetten? Strak plan. Ja, zet je het maar. Ja, ik ben hier ook nu. Lees. Nee, we staan hier iets jaren. Je hebt het zo schoon voor elkaar, ja. Dat kan ik wel jaloers op werden. Prachtig. Daar dank ik u zeer veel, maar kan ik toevallig het voor u doen? Ja, heb je misschien een paar eieren voor mij? Je krijgt ze wel terug. Moment, ik kijk even terug. Ja, dank je. Fijn. Wat zit hier nu weer? Voortijdse spansdeur. Oh nee, daar. Dat is voortaanspansnoer. Hoe het zit dan? Nou,
Als toekomst lezen wie toe beerdrings. Och jonker, dat wordt toe de baas. Nummer 1, daar kan niemand tegenop. Nee, weet je, ik heb echt precies dezelfde tandenzucht. Die heb ze zo opstaan, die is niet zo moeilijk. Maar ja. Oh, dat was jij het goede adres, mevrouwtje de student. Maar heb je het al gehoord? Wat? Die camping in Neven, daarachter. Daar hebben ze afgelopen nacht een stuk of 10 tenten leeggeroofd. Echt? En ze denken dat het om een bande gaat. Een dievenbende? Ja. Janus, wat doen we dan als ze bij ons komen? Ah, Gerda, luister, dat weet ik ze 1, 2, 3 niet. Die vroegen de SpongeBob, die weet toch alles beter. Oh, je weet het al, hè. Als we hier met gaan doen in die vuurtent zitten, hè. En die gaat altijd zo te keren wie ze dat tegen mij duidt. Dan zijn die dieven zo weg. Mevrouw, pardon, welke eieren blieft je? We hebben witte eieren, groene eieren en graseieren. Dat zijn gewoon eieren. Toch niet deze, maar dankjewel, ja. Prima. Precies wat ik nu uit heb. Ik zal het even in de computer zetten en dan komt dat helemaal goed. In de computer? Ja, ik weer we gaan zaakjes op orde, hè, want anders lint iedereen maar raakje op de camping. De zaakjes op orde. Hé, schoonmoeder. Wist je dat die spullen uit de wagen hebt gehaald, hè? Ja. Hebben ze toen de wagen afgestoten, want mijn beurs ligt in het dashboardkastje. Nee, de auto woont niet op slot, wie ik toch gedoe heb gepakt. Als die beurs weg is, hè, kun je met alles terug op de tot de laatste cent. Houd er rekening met, hè? Ja, Loesel, gelegenheid maakt wel de dief, hè? En jawel, hoor. Dat is meer vertrouwen. De beurs is weg. En dat kun je omdat ze toen de wagen niet hebben afgestoten. Och Janus, maar hebben ze wel goed gekeken? Jazeker, en ik weet ook al wie het gedaan heeft. Weet je dat dan, hè? Jazeker. Een van die blagen van het achterlijk vrouwtje tegenover. Ik zocht hem al heel veel dag bij mijn wagen gestaan, maar die is even mij de volgende keer. Wat zeg je nu alweer over mij en mijn kinder? Schaakgerig niet. Eindelijk, dat is de grote baas van de luierbrigade. Als zo die pannenkeuk van dich niet geen fatsoen meer brengt, dan doe ik het. Hier zit een gevaar voor de mensheid. Zo'n mens weet Geer, die hoort achter de tralies. Het is toch niet te geloven? Even gaan Ja, dat zeggen. denk ik. Nee, er wordt nog niks meer gezegd. Ik vind het nog genoeg, Ja, Janus. nee. Echt hoor. Hier is al zoveel gezegd. Nee, Ja, dan gewoon dat is genoeg